Pull it up, selector. Ik ben Anke en ik zit op de Dr. Wilmkeschool en we binnen bij je vriendenkaartenhuis wist maar de hele klas en daar hebben we lekker eten. En toen gingen we eten patat en daarna nog knakworst en we hier wel volle drinken gaan. En toen gingen we nog terug het hele huis in en toen gingen we in de kelder met dat een beetje eten. En toen gingen we kleuren en toen wilden we weer ophangen. Ik ben Jitske. Ik ben Hester. Wij hebben de Friese Week in hand. En dan hebben we een presentatie van de Oele Boer. Want ons groepje heeft de scootjes zien. En dat is een hele goede presentatie. Elk groep kan mij wat doen. En we ben ik naar de vlaggen maken geweest. En we zijn concreet rijden is best. En toen heeft hij dus een recept verteld. En dat was heel lekker naar slagroom en het hij een scootje, een zwaar maken. Als thuis kom na een lange dag, dan heb ik honger, is er niks dat ik zeker niet mag.